De kans is groot dat er donderdag tientallen supporters van Dynamo Zagreb naar Eindhoven komen om te rellen. De Kroaten spelen donderdagavond in Eindhoven voor de Europa League tegen PSV. Gevreesd wordt dan ook dat de harde kern naar Eindhoven komt. De gemeente heeft daarom een noodverordening ingesteld. Op de redactie sportverslaggever Job van der Zon. Ja, Job, worden er echt zoveel problemen verwacht? Jawel, Dynamo Zagreb heeft een van de meest beruchte harde kernen van Europa. Er is een groep van 300 man. Zij noemen zichzelf de Bad Blue Boys. En, van deze jongens is bekend dat ze liever op pad gaan om de stad af te breken dan dat ze gezellig naar het voetballen gaan. Nou, dat gebeurde eerder al in Amsterdam en Parijs. Dus is de angst dat het in Eindhoven ook gebeurt. Grote ongeregeldheden met fans die de confrontatie willen opzoeken met andere fans en met politie. Nou, de angst is er dat dat ook in Eindhoven gaat gebeuren. Dus vandaar deze maatregel. Ja, angst, maar ik neem aan dat ze iets meer aanwijzingen hebben, anders ga je niet zo'n noodverordening instellen. Jawel, de verwachting is dat er om en nabij de 200 fans vanuit de Kroatische hoofdstad Zagreb richting Nederland komen. Daarvan hebben er 117 een kaartje. Nou, je hoeft geen hogere wiskunde gestudeerd te hebben om te beseffen dat er zo'n 80 man naar Nederland komen. Ja, die uit zijn op rellen en op ellende. Nou, deze fans hebben ze geen kaartje, kunnen ze dus direct gearresteerd worden en daarmee wil de gemeente Eindhoven liever voorkomen dan genezen. Ja, nou gaat die noodverordening morgenavond al in. Dus ik neem aan dat de aanwijzingen zijn dat ze morgen al hier komen. Ja, de wedstrijd is op donderdag. Traditiegetrouw komen de eerste fans dan al een dagje eerder richting Eindhoven. Nou, donderdag zal dan ook weer een flinke groep naar Eindhoven komen. Hoe dan ook, vandaag en morgen zal er een flinke politiemacht op de been zijn in de binnenstad. En ook de marechaussee controleert extra op Eindhoven Airport. Fans zonder kaartje, die hebben direct een probleem. Dankjewel, Job van der Zon, vanaf de redactie. Thank you.